Het Bureau voor de Openbare Gezondheidszorg, BOG, heeft graag dat personen met symptomen die zich willen laten testen op het COVID-19-virus zich zonder anderen aanmelden. Dit is vandaag in het COVID-journaal van de overheid aangehaald. Hiermee wil het BOG voorkomen dat mensen zich in groepsverband aanmelden, waardoor het gevaar op besmettingen groter wordt. Prakash Bolla, coördinator van het swabteam van het regionaal ziekenhuis Wanica, zegt dat het ziekenhuis 3 dagen in de week swabs afneemt van personen die griepverschijnselen hebben. Hij benadrukt dat de swab drive-thru niet bestemd is voor mensen zonder klachten. Het is behoorlijk druk, dus ik raad mensen aan, dus als jullie klachten hebben, dus dat zijn de griepverschijnselen, dan moet u langskomen. Als je dus bijvoorbeeld sommige mensen komen hier en zeggen van ze willen voor de zekerheid testen. Het is eigenlijk niet voor zo'n doelgroep. Het is eigenlijk voor mensen die langs kunnen komen wanneer ze griepverschijnselen hebben. Dan die mensen kunnen langskomen. Die mensen worden dus geswapt. En u krijgt dus binnen 48 uur krijgt u resultaat binnen. U wordt dus opgebeld. Maar we zien wel dat wanneer mensen horen van dat er ergens geswapt worden. En dan willen ze langskomen voor een zekerheid, weet je. Maar dat is niet de bedoeling. We willen graag mensen hebben die dus die klachten hebben. Dus je moet griepverschijnselen hebben, de COVID-symptomen. Dan komt u langs en dan kunnen we swabben. Anders hebben we behoorlijk veel mensen hier. En juist die doelgroep, die moet getest worden, die blijven achter. Prakash Bolla, coördinator van het swabteam van het regionaal ziekenhuis Wanica. Hij roept het volk op de eigen verantwoordelijkheid in acht te nemen.